Goedemorgen allemaal, dit is Koen Loggies van Monkey Moves Amsterdam. En ik heb weer een hele leuke blog geschreven deze zondagochtend. Ik ga het met jullie hebben over de nieuwe generatie sportclub. Het sportklimaat verandert en dat is super spannend natuurlijk. En ik neem jullie graag mee in deze blog van wat de nieuwe trends en ontwikkelingen zijn op dit gebied. En de reden dat ik dit doe is omdat ik laatst een traject heb gevolgd van het NOC-NSF en Brug 8 over modern besturen. Onder andere hebben we daar gehad hoe je een sportclub bestuurt, wat besturen is, maar ook over de trends en ontwikkelingen en hoe je als sportclub daarin mee kan gaan. En ik deel deze ontwikkelingen graag met jullie. Wat is modern besturen en wat zijn ontwikkelingen van deze tijd? Nou, heel vroeger was een sportclub natuurlijk verbonden bijvoorbeeld aan de verzuiling van het geloof. Als je katholiek was, ging je naar de katholieke voetbalclub. Zo was het eigenlijk ingedeeld en daar bleef je eigenlijk bij. Dat is heel duidelijk. Maar anno 2019 is dat iets anders. Ik neem je mee naar vier trends en ontwikkelingen van echt deze tijd, hoe wat nu speelt. 1. Er ontstaan steeds meer sociale ondernemers als sportaanbieders in plaats van echte sportverenigingen zoals je die kent als de voetbalclub of de hockeyclub met een clubhuis en een veld. Denk bijvoorbeeld aan de bootcampclubjes in het park, de personal trainers die overal opgetrommeld kunnen worden. Kenmerkend aan dit, dat dus geen vereniging of een stichting is, maar dat het echt eenmanszaakjes zijn met een hele sterke maatschappelijke missie. Dat is punt 1. Punt 2. Sporters willen sporten wanneer het uitkomt en niet vastzitten aan verplichtingen. En dat is heel, heel simpel. Als je uit werk bent en je hebt even geen zin om naar de voetbalclub te gaan, terwijl je weet van eigenlijk betaal je er wel voor om minimaal 2 keer te trainen en een voetbalwedstrijd te spelen. Ja, af en toe heb je daar geen zin in. Steeds veel meer mensen willen sporten wanneer het hun uitkomt. En daar hoort een flexibel lidmaatschap bij. En daardoor ontstaan er veel nieuwe sportinitiatieven met zo'n flexibel lidmaatschap. Denk bijvoorbeeld aan het programma Kicks. Van de KNVB kan je voetballen wanneer en waar je wilt. En Power League zijn eigenlijk hetzelfde, 5 tegen 5 toernooitjes waarin je ook mee kan doen wanneer je wil. Als derde wordt sport steeds vaker gezien als een dienst. En zoeken mensen echt naar de beleving van sport. En daar spelen conceptontwikkelaars natuurlijk enorm goed in op. Met bijvoorbeeld wat normaal gesproken een hardloopwedstrijd is, maar dan met een color run of met muziek en een feest aan het einde. En dat is natuurlijk mooi voor het hardlopen en dat zo'n ontwikkeling is. Mensen gaan het wel vaker zien van dat ze echt iets voor terug willen krijgen, een beleving voor terug willen krijgen. En als laatste puntje, dat is eigenlijk niet echt een heel positief punt. Maar het is wel om rekening mee te houden, want het verandert. En dat is het aantal vrijwilligers wat bij sportclubs werkt, neemt af. Vroeger waren de sportclubs gebouwd door vrijwilligers. Die zijn ontstaan uit groepen vrienden die het voor de club deden. En je ziet dat dat nu steeds minder wordt. En dat heeft natuurlijk ook met puntje 3 te maken, dat mensen het zien als een soort van dienst. En ze betalen ervoor en ze willen er ook wat voor terugkrijgen. En ja, waarom zou je dan iets gaan terugdoen voor die club? Dus dat mist. Er heeft een aantal redenen. Heeft één dat vrijwilligers ook veel nodig zijn op dit moment in andere takken. Door de vergrijzing is ook in de zorg en de mantelzorg steeds meer vrijwilligers nodig. En mensen voelen zich daar toch iets meer betrokken bij, omdat het echt familie is. En hiernaast vragen de vrijwilligers veel flexibiliteit en diversiteit. Ze willen dus niet 100 jaar bij één club zitten, maar ze willen juist, omdat ze vanuit hun gevoel iets goed willen doen voor de maatschappij, verschillende projecten helpen. Nou, wat is dan de nieuwe generatie? De nieuwe generatie die bezig gaat met deze trends en ontwikkelingen en om dit door te voeren bij de sportclub en het sportklimaat te veranderen. Dat zijn de nieuwe bestuurders tussen de 20 en de 30 jaar oud. Het traject wat ik heb gevolgd, daar zaten ook allemaal jonge bestuurders. Zij nemen het bestuur langzaam over en ze gaan een nieuwe stip formuleren op de horizon. We hebben dat ook geleerd. En die stip op de horizon, dat kan bijvoorbeeld zijn, bijvoorbeeld Amsterdam. Monkey Moves Amsterdam heeft als stip op de horizon dat in 2025 in elke wijk multisport beschikbaar is in Amsterdam. Dat is een voorbeeld van een stip op de horizon. Een ander ding is belangrijk om goed te weten wie je bent als sportclub en dat echt uit te dragen.
En vervolgens de club te gaan runnen op een bedrijfsmatige manier. Het hoeft niet zo bedrijfsmatig over te komen of commercieel te worden. Maar denk bijvoorbeeld aan dat je duidelijke doelstellingen hebt voor je club. Het imago, de klanttevredenheid en dat je rekening houdt met promotie. Bijvoorbeeld AC Ajax weet als geen ander uit te dragen wat zij zijn en wat ze willen bereiken. Dus dat is een heel goed voorbeeld. Mocht jij ook een bestuurder zijn van een club of mocht je bij een club zitten en je weet wat hun doelstellingen zijn en of wat hun stip op de horizon is, dan horen wij dat graag natuurlijk. Daar ben ik heel erg benieuwd naar. Misschien kunnen we elkaar ook wellicht helpen daarin. Even kort over Monkey Moves. Monkey Moves is een van die nieuwe sportclubs, een nieuwe generatie. Waarbij je bij ons 11 verschillende sporten kunt oefenen in 1 jaar voor 1 prijs. Wij houden ons graag op de hoogte van de ontwikkelingen en de trends. Maar vind het clubgevoel net zo belangrijk. Als je wilt weten wat dat clubgevoel nou betekent, nou echt is, lees even de blog. Dan heb ik daar een linkje gezet. En daar staat nog een hele blog over clubgevoel. Nou, ik ben benieuwd of ik je wat heb geleerd, of je dit een leuke blog vond. En dan spreken jullie vast snel een keertje. Fijne dag. Dag.